Goedemiddag, dames en heren. 10 juli, 10 dagen voor de officiële datum van de verjaardag van VV-SC Heerenveen. En waarvoor zijn we hier vanmiddag? Waarom bent u ons te gast dat er gewerkt werd aan een jubileumboek? En dat is niet zomaar een boek. Het is een prachtboek geworden en ja, ik heb er 3 jaar aan gewerkt en met een fantastisch auteurscollectief met twee echte Friezen en 1 namelijk Fries, zoals ik Hielke dan altijd maar noem. En de rest collega's die waar ik jaren, decennia mee in de sportjournalistiek, in de voetbaljournalistiek heb gewerkt. En het is zo'n boek is een feest om te maken, omdat er ook zoveel over is te vertellen. Want het is 672 bladzijden dik geworden. Alle wedstrijden vanaf 1954 staan er, inclusief opstellingen bij. Daarvoor vanaf begin eigenlijk ook alle uitslagen, doelpuntenmakers, je kan het zo gek niet bedenken. Alle foto's, alle 11-tal foto's in kleur vanaf 1954. En als je van voetbalgeschiedenis houdt, zijn dit wel de dagen waarop je als een kind in de speelgoedwinkel voelt. Hè? En dan is bij deze het eerste boek voor jou. Nou, tot nu toe moet ik zeggen dat ik wel erg ingenomen ben met de manier waarop het gegaan is. He, dus het is best allemaal mensen die vanuit de historie iets betekend hebben. Dat die hier vandaag allemaal waren, dat heb ik enorm gewaardeerd. 100 jaar Heerenveen, wat doet dat met u? Nou ja, dat is een enorme mijlpaal natuurlijk voor deze club. En voor de rest heb ik daar 70 jaar getuige van kunnen zijn. Dus het doet me wel wat. Deze club zit in je bloed, hè? Ja. Dus als ik erop terugkijk, ja, dan ben ik er ongelooflijk blij mee. Tevreden is niet helemaal goed, maar echt gewoon blij. Nou, en daarom is het mooi dat daar een heel prachtig boek over is gekomen en dat dat ook min of meer bevestigd wordt, denk ik. Bedankt. Ja, het is wel echt heel bijzonder om hem nu echt vast te hebben. En ik heb hem al digitaal door zitten bladeren, maar op papier is toch wel, ja, dat ga ik straks en morgen en overmorgen doen. Het is, de uitgeverij heeft een geweldige stijl, het is heel veel mooi beeldmateriaal en je zou bijna zeggen laat de tekst maar zitten, maar gelukkig zitten er ook nog hele mooie verhalen in. We hebben ons best gedaan om echt de hele geschiedenis te belichten en dan ook op een levendige manier. Dus ook dingen die al ontzettend ver weg zijn, ook op een hele mooie manier tot leven te brengen. Ik heb zelf bijvoorbeeld de mannen van Actie 67 mogen interviewen, degenen die nog in leven zijn en die hier naartoe konden komen. Over hoe zij destijds letterlijk deur na deur, bakker na slager gingen om de club hier in leven te houden. Want het had een haar na geschild of het betaald voetbal was weg. Ja, dat is dus allemaal in 1 document en de hongerwinter met Abel Enstra en de Champions League en alles. Dus ik zou zeggen, die mag niet ontbreken bij de echte supporter. En ik hoop dat iedereen hem gaat kopen of al heeft gekocht.